gesproken de afgelopen week bij Ajax. Nu kan er eindelijk weer gevoetbald worden. Een van de meest besproken Ajaxiden na die wedstrijd naar de klassieker. Waarin ook hij duidelijke taal had natuurlijk. De licht. En bij Ajax ontbreken dus Mazraoui en Marajan. Dat betekent dat de backs vandaag Tagliafico, hij is juist weer terug, en Christensen zijn. Hij zegt alle lente had. En dan kunt hij scoren. Ik ga nog een bosje bloemen weggeven. Terwijl Ajax Ziede in het stadion nog even voorbij komen, ziet u de VVV'ers. Waar dus Opoku ontbreekt, last van de knie en hij wordt vervangen door Grot. Opoku nog twee keer trefzeker tegen Emmen, maar die wedstrijd ging verloren. Verder geen reden om daar iets te wijzigen natuurlijk, want het was verder niet slecht tegen Emmen. Sterker nog, Stijn vond het een van zijn beste wedstrijden van het seizoen, van de beste wedstrijden van het seizoen. We kunnen lekker vrij voetballen, gewoon aan elkaar helpen, laat een soort vlak bal hebben, afdrukken. Nou, meteen wat tactische aanwijzingen meegekregen. Daar een oud Ajax ziet, jaren in de jeugdopleiding van Ajax gespeeld, Gerald Promes. Eén keer pakte VVV een punt, dat was notabene bij de eerste ontmoeting ooit. Dus dan moeten we terug naar de jaren 50. Daarna 20 zegens op rij thuis voor Ajax tegen VVV. Dit is een overtreding op Dolberg. De dader. Schöne. Wel over de muur, maar ook over het doel. Schöne. Alleen Malappa nog. Nou, een beetje voorin bij VVV. Blind kan eens uithalen. Het had wel Blind geblokt door Promes. Van het tackelen kan ook nog wel over de stand. Dat was een schitterende treffer geweest van Dolberg. Achter het standbeen langs. Maar de doelman met zijn eerste redding van de avond. Er zullen ongetwijfeld meer vereist zijn. Er ligt wel wat ruimte, maar dat had ook Tagliafico gezien. En we hebben ook eerder kunnen constateren dat tackelen, dat slidings maken, gaat hem heel aardig af. Dit was ook weer een goeie. Mooie beweging en ruimte om ook uit te halen. Dat schot gaat alleen in het reactie van Ziyech. Tagliafico. Uitstekend gedaan. En Ziyech met de juiste voetbeweging om de ruimte voor zijn schot te creëren. Taric. Houdt Rutte van zich af. Krijgt hem dan uiteindelijk ook bij Van de Beek. Maar die komt niet uit een schot. Ziyech ook niet. Schöne. Kom weer naar Tadic. Die is licht teleurgesteld dat dat niet gebeurt. Dit is geen buitenspel. Dan klaarleggen voor Christensen. De enige die nog niet heeft gescoord in de basis bij dit seizoen. Ja, uiteraard ook Onana niet. Ziyech. Toen daar niet langs. Zuzic. Ligt de ruimte in het centrum. Nu moet de bal daar naartoe. Ziet Grot dat? Grot wacht. Grot wacht nog steeds. En loopt dan de bal over achteraan. Dit zijn de momenten voor VVV. Terecht dat de boosheid is op J-Roy Grot. Want Post komt daar helemaal vrij door. Ziyech. Nou, ruimte voor zo'n 1-2 is er eigenlijk niet. Het centrum is daar helemaal volgezet door VVV. Schöne. Van de Beek, Schöne.
En dan heeft Ziyech de ruimte om uit te halen. Is het schot alleen niet goed. De Jong. Daar komt Blind. Dolberg. We staan er gewoon met z'n negenen. Daarachter Oenerstal nog. En ergens voorin Mlappa. En Ajax om er door te komen. Ziyech. Dat is goed verdedigd. Dan loopt Ziyech in de weg. En krijgt hij de vrije trap. Ja, dat is wel slim verdiend door Ziyech. Ik vind het niet eerlijk gezegd een overtreding. Nu dan Hakim Ziyech. Over de muur. En in het doel. Hij verdient de vrije trap en maakt hem ook zelf op schitterende wijze. En zo is daar na 35 minuten de voorsprong voor Ajax. Er wordt ook nog wat gemopperd op Lindhout door Jansen. Ik snap dat. Maar dat maakt hem natuurlijk wel fabuleus af. Zoals Ziyech dat kan. Het is zijn 12e van het seizoen. En dan heeft Ajax de voorsprong waar het al 35 minuten naar zoekt. En waarvoor het nog niet zoveel kansen had gehad. Overtreding op Tagliafico. Daar komt geel voor Mlappa. Ik zou nog wel wat willen zien, zo vlak voor rust. Ziyech wil daar wel voor zorgen. Een paasje doorzien, komt er toch aan bij Van der Beek en Oenerstal redt. Nou, dat is nog een van de meest gevaarlijke momenten in de hele eerste helft. Blind helemaal doorgelopen, dan nog een keer breed leggen. Ja, dat is het idee, Ziyech. Tot geblokt. Oh, lekkere bal op Dolberg. Wat een mooie paas. Oh, wat een mooie paas. De assist. Van de Beek is heerlijk. De afronding van Dolberg is dat ook. Blind, die er opeens helemaal opduikt en vrij staat. Die komt er dan net niet helemaal uit in samenwerking met Ziyech. Dan deze bal. Oh, wat legt Van de Beek die lekker neer en wat maakt Dolberg die dan lekker uit. Schön. Dolberg, Ziyech vraagt. Puntje bij het spel, daar ben je het niet overheen. Taric komt voor het doel, Dolberg, Van de Beek ook daar. Ziyech voorlopig zelf in de korte hoek. Probeert hij Oenerstal wel te verrassen. Een aardige poging toch in de recht. Oenerstal had daar dus ook blijkbaar al voldoende rekening mee gehouden. Taric, aardig wat ruimte om eens uit te halen. Taric, ja! En dan duikt iedereen weg waar Oenerstal die bal heel laat ziet. Wel op tijd dus. Druk op Tadic. Nou, die krijgt hier de bal nog maar eens cadeau. Nou, VVV speelt de tweede helft wel heel zwak. In de eerste helft was het natuurlijk in aanvallend opzicht al niet zo heel veel. Maar nu wordt het wel achterin steeds slordiger. Ziyech. Ah, met boven Christensen. Net achter Van de Beek. Dan is Ziyech daar alweer. Christensen, Oenerstal redt. De rebound is er weer. En dan is daar het doelpunt van Dusan Tadic. En is het 3-0 voor Ajax. Christensen van het doelpunt gehouden door de doelman van VVV. Tadic is daarna het meest attent. Tagliafico eruit. En voor hem komt Sinkgraven. Ten Hag is, begrijp ik, wij zuinig op hem. Ach, slim balletje dit. Bij het spel Blind, dan moet hij met de voorzet komen en Promes verdedigt dat dusdanig dat er wel zelfs voor VVV is, want het bewust terugspelen op Oenerstal kan je dat niet doen. Maar Ajax kan er dan een behoorlijke uitslag van gaan maken. Hier de krachtsverhouding op het veld, met name in de tweede helft ook met de kansen die daarbij zijn. Hop, bal wordt aangeraakt. Een geweldige poging van Ziyech, hier de Sinkgraven. Gespeeld. Ja, daar komt Sinkgraven, denkt Tadic. Ja, dat is Sinkgraven ook. Tadic, Kappen voorgeven. Kappen zelf maken. Ja, dat kan ook. Oenerstal kan ook aardig keeper. Van Ooyen voor Joosten.
En bij Ajax en Neres voor Tadic. Op 100 Eredivisie doelpunten voor Ajax. Dan zal hij er nog twee moeten maken in de restant van de wedstrijd. Staat nu op 98. Neres. Ziyech. Christensen is er alweer mee. Zoek eens naar Neres. Die uit de draai zou kunnen scoren. En dat uiteindelijk ook doet. Ik denk dat het wel eens een strafschop was geweest. Want hij werd vastgehouden. Maar zo kan het natuurlijk ook. Onrust dan op het verkeerde been. En op het moment dat hij eigenlijk al helemaal uit balans is, tikt hij hem nog net aan. En ja, dan gaat de bal via Van Brugge erin. Van de Beek, Ziyech kan hem geven. Neres moet hem voorgeven op Huntelaar. En daar is nummer 5 en nummer 99 in de Eredivisie voor Klaas-Jan Huntelaar voor Ajax. En Huntelaar heeft haast, die wil zijn ommetje te maken. Neres, Huntelaar. Meldt zich meteen weer in de spits. Ziyech. Neres. Schot. Vliegt er een prachtig in, zeg maar, Van de Beek. Die een heerlijke assist had op Dolberg. En hier nog even een hele mooie zelf maakt. Ajax wint. Is er herstel, maar die oh zo pijnlijke nederlaag tegen Feyenoord. Ja, dat is hem. Net een update. Ja, dit is een verjaardag zoals ik ze wel vaker wil vieren. 6-0, de duidelijke cijfers.